Dit is de markt in Kruiningen en dit was de markt in Kruiningen in 1953. De Kleine Markt in Vlissingen en de Ooststraat in Nieuwerkerk. In deze video neem ik je mee naar 1953, het jaar van de watersnoodramp. Wat ging er mis die vreselijke nacht en wat waren de effecten van de ramp? Ook kijken we naar de toekomst. Hoe zorgen we ervoor dat we onze voeten droog houden? Maar dat doen we in de studio. Een hevige orkaan samenvallend met een springvloed bracht op 1 februari een ramp over Nederland. Het Deltaplan voorziet in de afsluiting van de zeearmen tussen de Zuid-Hollandse en Zeeuwse eilanden. We gaan terug naar 31 januari 1953. Een storm uit het noordwesten komt recht op Nederland af. Op zich geen probleem, het is vaker slecht weer. Ons bin niet van suiker, zeggen we dan. Maar het water staat hoog. Hoger dan normaal. Het is springtij. 'S Avonds laat moet het eb worden, maar het water zakt niet terug. Smartphones? Die bestonden toen nog niet. Dus vergeet buienradar. En de televisie had nog bijna niemand. Waarschuwingen voor de storm klinken op de radio. Bericht van de stormvloedwaarschuwingsdienst. Verwacht mag worden dat de storm de hele nacht zal voortduren. Toch verwacht niemand dat er echt iets gaat gebeuren en de meeste Zeeuwen gaan rustig slapen. Het is 2 uur 's nachts als het water voor het eerst over de dijken heen komt. En door de kracht van het water slaan de golven gaten in de dijken. Grote delen van Zeeland, Zuid-Holland en West-Brabant lopen onder water. Zonder telefoontjes duurt het langer voordat zoiets bekend wordt. Pas een paar dagen later wordt duidelijk hoe groot de ravage precies is. 100.000 mensen moeten geëvacueerd worden en meer dan 1800 mensen overlijden. Ongeveer de helft van de slachtoffers valt hier in Zeeland. In die eerste nacht, maar ook de volgende middag, als het opnieuw vloed wordt en het water nog hoger komt. Op deze kaart zie je welke delen van Zeeland overstroomden. De dijken die ons moeten beschermen tegen hoog water waren op veel van die plekken verwaarloosd. En er was iemand die het wist, die een ramp van deze omvang zag aankomen en die zelfs had verwacht dat het nog erger zou zijn. Johan van Veen uit Groningen werkte bij Rijkswaterstaat en schreef 7 jaar voor de watersnoodramp al een rapport over de slechte staat van de dijken hier in Zeeland. En dat rapport verdween in de lade van zijn baas. Sindsdien waarschuwde Van Veen dat een stormvloed enorme gevolgen zou hebben. Hij maakte zelfs een ambitieus plan voor het bouwen van enorme dammen. Een plan dat later de basis zou vormen voor deze jongens. Maar hij werd niet serieus genomen. Paniekzaaier noemden ze hem. Het duurde best een tijd voordat alle gaten in de dijken waren gedicht. In november werd het laatste gat gedicht bij Ouwerkerk. Een jaar later begon de bouw van, je zag ze al leven, de Deltawerken. Aan de orde is het ontwerp Deltawet. Het werd een verzameling van sluizen, dammen en stormvloedkeringen die ons ook bij zo'n mix van hoog water en storm droog moeten houden. Een fikse klus. Het indrukwekkend voorbeeld van de daadkracht van het Nederlandse volk. Zo werd de Oosterscheldekering, de grootste van alle deltawerken, pas in 1986 geopend. En zo was Zeeland weer veilig voor het water. Maar hoe lang nog? Als je het nieuws een beetje volgt, kan je de berichten over de zeespiegelstijging bijna niet gemist hebben. De aarde wordt steeds een stukje warmer. En warm water zet uit en heeft dus meer ruimte nodig. Ook smelten ijskappen op Antarctica en andere koude plekken. En wat gebeurt er dan? Het water stijgt. Ook hier. Hoe snel dat gaat is afhankelijk van ons, mensen. Het uitstoten van broeikasgassen zorgt ervoor dat de temperatuur sneller stijgt. Lukt het ons om die uitstoot te verlagen, dan zal het langer duren voordat het water letterlijk tot aan onze lippen staat. Klimaatwetenschappers voorspellen dat de zeespiegel in Zeeland in het jaar 2100 tussen de 26 en de 125 centimeter is gestegen. Als het ijs sneller smelt dan verwacht, misschien wel 2,5 meter. Terug naar 1953. Het water stond toen heel hoog en in combinatie met de storm kon het water zo hoog komen dat het over de dijken heen sloeg. Als de zeespiegel stijgt, wordt het risico steeds groter dat zoiets opnieuw gebeurt. Wetenschappers komen daarom met allerlei plannen voor hoe we Nederland droog kunnen houden. Niet anders dan Johan van Veen al die jaren geleden. Een grote dam voor de Zeeuwse kust bijvoorbeeld. Of veel hogere en bredere dijken. Wat ook zou kunnen, de natuur gebruiken om het water af te remmen.
Dit soort gebieden, om specifiek te zijn, slikken en schorren die voor een dijk liggen en prima onder water kunnen lopen. Het groeit mee in de hoogte en het kan ook golven remmen die dan daarachter op de dijk komen. Een soort stootkussen voor de golven dus. Bij Rilland ligt er al zo'n natuurgebied en de dijk is daar zeker een meter lager dan op andere plekken. Als de golven hier aankomen, dan hebben ze minder energie omdat het schor voor de dijk ligt. En daardoor heb je een minder hoge dijk nodig. En de geschiedenis laat zien dat het werkt, zeggen de wetenschappers. Bijvoorbeeld in 1953, daar waar de dijkdoorbraken waren en de grootste stroomgaten, was op de plekken waar er geen natuur meer voor de dijk lag. En de plekken waar er nog wel natuur voor de dijk lag, die waren veel beter beschermd. Dus ik denk dat we juist kunnen leren van het verleden dat dit soort aanpakken wel degelijk heel veel nut heeft en ons kan beschermen. Leren van de geschiedenis dus, zodat ons eigen Zeeland niet opnieuw onder water loopt. Hoe we dat precies gaan doen is een keuze die de komende jaren gemaakt zal moeten worden.